Het eerste team van de Bontekoe stiet stief onderaan in de haatklasse. En ook op de laatste competitiedag komt daar geen verhoring in. De punten gaan mooi in de tas van chinstander Berg en Bos uit Apeldoorn. Hij speelde gewoon beter vandaag en ik iets minder. Dus dan is dat de uitslag 7-6-6-3. En dat is eens in het kwad het verhaal van het volslijne seizoen. Het is heel tijd correct net. De Bontekoe komt dit seizoen uit in de haatklasse. En daar hier eens geen ien op rekenen. Want ze tochten dat ze uitkomen zoen in de eerste klasse. Maar het tennisboen besliste oors. Er was een vrije plaats in de hoofdklasse en de KNLTB, dus de tennisbond, die vond dat wij dat maar in moesten vullen. Je bent eigenlijk dus gewoon te zwier indeeld. Ja, zo kun je het wel zeggen, maar aan de andere kant een hele mooie ervaring om echt tegen nationale top te spelen. Maar na 1 jaar deed Gerrit de Bontekoe naar de eerste klasse. Maar ze hebben wilde plannen. Ze willen ze van takum seizoen een volslijn nij team in het leven roppen met de beste Frieske tennissers. En met dat team willen ze op een nij in de haatklasse uitkomen. Er komt een heel nieuw team met nieuwe spelers die sterker zijn als dit team. Met alle respect natuurlijk voor de huidige spelers, want die zijn ook hartstikke goed. Nou, het huidige team zal uitkomen in de eerste klasse, want die degraderen. En we hopen op een heel nieuw team, en die spelers die zijn er, die dan in de hoofdklasse kunnen spelen. En welke toppers moeten er daarnaast komen? Ja, ik denk zelf dan aan Sander Arends. Toch van Hoersut is dat een Bontekoe-speler. En die kan zoals dit direct wie een chinstander van huis. En die is echt wel haatklasse wurg. Die een hele goede speler is dat in deze klasse. Dat is een topper. Ja, dat is echt een Friese topper. De Bontekoe staat bekend om zijn goede jeugdopleiding. Want er rint een soort talent om. Maar als ze echt goed binnen, gaan ze vaak fort naar een orenvereniging. En dat moet verhoren. Ja, omdat daar in de Randstad gewoon veel meer trainers zijn en veel meer op professioneel niveau wordt gespeeld, trekt iedereen daarheen. Ja, dan blijft het Noord een beetje liggen en dat moet wel weer eigenlijk omhoog gericht worden. Ja. Bij de Bontekoe gaan ze ervan uit dat ze takom hier weer in de haatklasse uitkomen. En dan net om te leren, maar om mij te dwan om de prijzen.